Wij zijn er klaar voor. Mooi. Nou, even flink wat roken en dan gaan we los. Attentie. En... Wij hebben met Squaltelevisie dit seizoen Watcheld om je armen. Wij maken natuurlijk al hier in Squaltelevisieprogramma's hele mooie, netjes en verantwoorde programma's voor geschiedenis, aardrijkskunde, vak Fries, biologie, neem het maar op. Wij zijn van, we willen eigenlijk iets meer maatschappelijks een keer doen met Squaltelevisie. Daarvoor hebben wij Watcheld om je armen als het ware. Wij proberen vanuit Squaltelevisie al je acties te initiëren van Watcheld. Proberen Ben te stimuleren om acties te doen, geld in te zamelen, aandacht te vragen van Watcheld. En zij is dat idee betocht om vanuit Squaltelevisie te bezieken een nieuwe Friese hitsingle te maken. En dat is wat we nu aan het doen binnen. Ik vind het een hele lekkere band, die een hele leuke muziek maakt, lekker stevig. Daar werd ik zelf wel van hoor. En wie dat de reden om ze te vreden? Dus we hebben natuurlijk in Friesland een hele sterke singer-songwriters cultuur. Met Gerber Douwstra's en Pieter Wilkensen en neem ze al je maar op. En dat ben ook een hele prima lui. Maar we zeggen, ja, we willen iets doen wat voornamelijk voor jongeren interessant is, voor jongeren oorsprekerseel. Dan vinden wij die muziek er minder op aansluiten en dan is het leuk om iets heel stevigs deel te zetten. En dan kom je heel snel bij deze jongens zitten, want deze jongens zijn heel goed. Dat is gewoon laag. Oké. Ja. Hij pompt hem erin. Ze sjocht, meesken draven, ze jet, fraaie razen. Bart en ik hadden beide hetzelfde idee. Het moet gaan over een fictief famke. Die sjucht maar haar eigen wat ze jet iets jongen had. Ellende, geweld. En ze had dat ik ondervinding hoorn. Zelfs is ze slijn, is ze skopt. Dat wil ik in de tekst zijn. Maar het moet ik iets hebben van hoop en vooruitzien. Die eigen, dat vind ik een hele mooie passende titel, omdat zij sjuggen wat ze jongen had. Zo mag het zijn. Letterlijk en figuurlijk. Fraaie razen, ze roept, de mooie zazen. Als zij het deelt, slaan en schoppen op het groen. De clip en het nummer moet iets uitstralen van lilkens en agressie over het onrecht. En tegelijk het gevoel van maar wij kinderen wat aan het doen. Dus wij binnen lilk dat er van alles misgaat. Dat straalt het nummer ook uit en dan gaat de tekst ik hoor en zo klinkt de muziek ook. En daar kunnen wij je eigen net voor afsluiten. Daarom heet het ook Iepen niet in eigen, of het heet in eigen. Sluit je net over die ellende, maar kom zelf in actie en dochter wat doen. Nou ja, dat is eigenlijk natuurlijk, wij proberen wel om mensen te stimuleren om van Watcheld in actie te komen. En dat straalt het nummer eigenlijk ook uit. Je rekkert deze tekst, hè, wat? Ja, zeker. Die tekst rekkert maar zeker. Ik heb hem zelf geschreven. In gearwerking met Bart Kingma. En ik vind het zelf een hele mooie tekst worden. En het gaat ook ergens over. Het nummer gaat echt over geweld en oorlogsgeweld en wat het mij bij en dwang kan. Dus dat toch maar zeker wat, ja. Ze prilde al zo vaak de wraak. Als de kogels goelden, iepen je die negen. Vergeet net wat ze zeggen. Zorg hier om die heen, werd de iepeningen binnen. Het lucht dat toe wij komt, jou het rond en jou het vrij. Ik vind het sowieso een heel sympathieke organisatie natuurlijk, Watcheld. Het gaat ergens over. Wij hebben natuurlijk even een overweging maken, ja, maar als je er een maat van, vies het leuk als band, die is erachter. Maar ja, als iets een goed doel is, vind ik dat je bent in oorlogs, een aantal van zichzelf ik ben, dus je weet precies hoe het is natuurlijk. En
wij vonden dit een heel goed initiatief. En wij konden daar ik wel uw ei in kwijt, zeg maar. Het is een beetje, ze wilden graag een rocknummer. Nou ja, dan komt het al gauw bij Van Wieren dat het freestyle worden moet. En dus wij hier gelijk alle 5 als band een goed gevoel bij. Dat klinkt wel vet. Ja, zeker. Super. Maar straks in een mix dan is de bouw net zo lood, denk ik. Nee, dat ben ik een beetje zachter. Nou, mooi jongens. Nou, zo gaan we hem doen. Is goed.